laat maar zitten blijven. Ik wie van de winter op een Regenszee, daar wie de eerste alternatieve Alphenstijdentocht op Redens, op de Regenzee in Zuid-Tirol. Ja, Jan wie direct bij. Jan is ook een rieder en kuieraar. Hij zegt us en toen zei hij, hey Jan en Annie. En toen voelde hij op zijn kont. Ja. Maar goed, de tweede tocht, want ik had 2 keer dus 200 kilometers rieden. En de tweede keer de midjes. Ja, ik wie aast devurig. En toen kwam uit de lucht vallen Johannes, die het nou daar op het dek speelt. En nou, dat was een geschenk uit de hemel, want ik kon niet meer. En Johannes die zei, silly koprieden. En ja, je kan gewoon onjaan. Is het te starig, is het te vlug, te hut? Ik ried gewoon op kop. En hij had voor ons nog 4 rondjes van 12 en een heel kilometer op kop rieden onder de finish staan. Dat was geweldig. Hey Johannes! Hoi! Ik heb een lief presentje voor jou. Ja, graag had dat kind. Maar even rustig aan, voorzichtig. Ja, we zijn hier. Ja, applaus. Daar ben ik nou gewoon bij zo komen. Daar kom ik wel bekend voor. Nee, Johannes, geweldig gezien. Hallo, Logwinske. Nou, dit weer spelen op hoog niveau, hè? Ja. Nou, hier is een cadeautje voor me. Moet ik dat dus pakken? Ja. Nee, volgens mij hast du dat helemaal net neder. Maar ik dacht, dat binnen meestal de leukste dingen in het leven, hè? Ja. Is het een galg of is het... Het is een Alphenstijden waarstation. Ja. Hartstikke mooi. Dankjewel. Ja, nou, daar bedankt. Zoek de ringstapmaakjes. Nee joh. Waar zijn ze? Ik ga jou een sleutel overhandigen. Deze sleutel is van Aquasur Friesland. Dus die ga ik aan jou overhandigen. En daarbij ben jij dus meteen kinderdirecteur van Aquasur Friesland. Zul je er goed op passen? Ja. Hartstikke goed. Er staat dus gewoon dat Tieme, geboren op 1 december 2000, vanaf vandaag tot met 31 mei 2012 kinderdirecteur is van Aquasur Friesland. Als jij het ermee eens bent, Tieme, dan mag jij daar een handtekening zetten en op deze. Dankjewel. Hartstikke mooi. Ja, nou, en dan mag ik er nog eentje zetten. Gefeliciteerd met die nieuwe functie. Ja, dank je. Ja, vind je het leuk? Ja, best wel. Ja. En hoe is dat nou worden, de kinderdirecteur? Nou, er kwam een vrouw naar ons toe lopen. Toen was ik bij de ringstapmaakjes en die zei dat je je op kon geven daarvoor. En dat vond ik wel heel erg leuk, dus hebben we ons opgegeven. Ja. En moest je toen ook nog wat maken, wat invullen? Nee, ja, een hele mooie mail maken. En toen heb ik een paar foto's erbij. En uit enthousiasme hebben ze mijn mail gekozen, want ik had een hele mooie mail. Hierbij open ik Tieme van Enkhuizen het nieuwe Amazonegebied van Aquasur Friesland. Hartstikke goed. Nee, dat is die. De gruisvleugel, trompetvogel. Die heeft zwart. Dat is nou goed die. Dat is zo'n die. Ja, die zat daar ergens. Wat
is je nou dwan het komende jaar als kinderdirecteur? Nou, er komt ook nog eens een dag, daar mag ik met de verzorger mee. Dan mag ik ook dieren verzorgen en zo. En ik mag het hele jaar gratis in het park, want ik krijg dan zo'n pasje. En ook in andere parken. En ja, dat is heel erg leuk. Oh, yes, de Ringstadmakies, daar zijn we. Moet je kijken? Yes, nee, nou ga ik niet kijken, nou ga ik op de Ringstadmakies letten. Kom er ineens aan. Kijk, er zit een in de etensbak te slapen. Ik hou heel veel van beesten. En heeft ze zelf ook thuis? Ja, ik heb 2 poesen thuis. En ja, ik wil later ook graag iets met de natuur en met de dieren doen. Dus je wel directeur van Aquazoo willen wallen? Ja, dat wil ik ook wel graag. Nou, succes daarmee dan. Ja, dank je.